Oh, dit is wonder. Ja, zag je het uniek bij me staan? Dat is toch gemeen? Oh, dat is toch gemeen, Beppe? Nee. Oh, uniek. Wonder een Rijntje. Oké. Nee? Ik ken dat zien. Ik denk, ik film van de zijkant. Hey. Sally. Echt. Hallo? Oh, ze is wel echt heel lief, hè? Ja. Nou, doei. Oké, ik roep correct vet. En toen kwam uniek weer bij me staan. Oh. Zegt zij grappig. En als ik nou weer heen erin. Nee, dat is dan weer sneu voor mij. Hallo? Hallo?
Hey. Huh? Hey, Rijntje. Rijntje is echt zo leef. Hey. Rijntje werd verjoyd. En Uniek komt je staan. Uniek bepaald. The Queen. Hey Peach. Daisy. Wendy. Nou hebben we van de morgen hier een hele hoeke gas bij doen. Maar alles gaat op. Helemaal keel. En je bent al vet genoeg. Hey Glendy. Krijg je alvast een baby? Nog net, denk ik. Nee. Op 20 juni heb ik Daisy en Glendy dekkelitten met Johnny. Dat is toskjes, hé. Tja. Dit weet ik net hoe cool ik dit vind. Nee, dat bedoel ik. Nee, dat was net op mij. Nee. Hoefke. Nee. Pues. Die wil ik op foto. Kom. Ah, wat schattig dit. Ah, Daisy.
Dus. Hallo? Dat kind dan net, ik is dat net op hij steen. Nee. Nou, ik zal hem weer ontwerken. Spidey. En Jannie. Juster hier zie je een hele hoekenjoen. Maar dat hebben ze nou gewoon al lekker op. Zo snel gaat dat. Vind je hem lekker, hè? Tje. Nee. Tje. Oh. Tje. Spidey.